Hey, hello. What are you doing? Hey. Goed zo. Weer visie, hè? Is dit nog wel een beetje zwakjes? Ja. Hij moet nog een beetje sterker worden. Een beetje zo scheef. Maar dat komt wel. Hij zal nou maar betocht. Hinderke. Oh ja, hinderke, hè? Nou, misschien. Auw! Dit is wel echt kottig. Ja, heel schattig. Ja, dat is een beetje gek. Ik weet net waarom jullie dat doen. Nee, hij is al aan het trainen van letter. Dat, jullie orenfluit is dat ik. Ik denk dat hij een kriebel heeft of zo ergens. Een pluisje of zo. Oh, Sally. Leuk? Ja. Reina. En Renske. En Mie, Vonne. Hoi. Hi. En? Hey. Waarom en Roin? Peach.
En Rinske. Oh, braaf. Stappen. Hallo. Stappen. Goed zo. Stappen. Hey. Goed zo. Sophie. Zo. Ja, ja. Rup. Goed zo. Rup. Daar. Wat ben je aan het doen? Kom picknicken. En wat heeft ze op de ballen? Slagroomsushi. Oh, lekker man. Ik heb pindakaas. Pindakaas en maren. Nog niks. Nog niks. Plus. Oh, echt lekker. Reiner. Hey, Reina. Hallo. En Rijntje. Sally. En haar vol. Wat een heer.
Maren en Rijn. Zo. Prachtig, hè? Mooi. Even zien we mezelf schroeven. Maar heel zo. We staan nou op film, Sally. Sally vindt het allemaal wel best. Nou, wat een gouden hinder. Zo is een better. Zo is het nou. Sally. Ja. Goed zo, Sally. Doe je erop. Nou moet je echt roepen. Ze zit met de crème aan je shirt. Maar ik dacht ik even film. Oh. Dit zijn. Hè. Aha. Ik zie het. Ik heb zo niet dragen. Ja, maar je bent als Sally ik hem aaien. En zo'n soort van wegwezen je hem. Nou is het klaar. Nou is genoeg. Nou krijg ik aandacht. Ja. Goed zo, Sally. Goed zo, Sally. Oké, dit is Yveske. Kom maar. Kom. Kom maar. Braaf. Goed zo. Braaf. Kom. Goed zo, Yveske. Hey. You are a cutie. Hey. And he's 2 days old now. And I couldn't think of a name. But this evening I thought, oh, be careful. Hey. Hello. Hey, cutie. This evening I thought his name is Hille. So, this is Hille. Yes, you are. Hille van stal Horjes. Hey. No, when Sally is eating, you can't drink. Hey, no. You have to wait. Okay. Hey, Rocky. Be careful. Oh, goed zo, Sally. Goed zo.
Rocky dat niks. Hello? Hey. Stable manager. What do you think of Hille? Hey. Zo. Hey. Dat is al niet. Zo. Zo hè. Hey. Zo.